flying, zie je? Dat wiel, do you see the wheel op? Wow. It's almost done. That's not. Ik kan je voorstellen als er ooit als je vaart hebt en ineens gaat er iets gebeuren, dan kun je echt niet meer landen, hè? No. Because you got no room, eh? Ja. It's not my. Oh ja, landen, je kunt... Nou, je moet dan echt de fans daar skippen proberen en de next paddock. Yeah. Oh, maar I know having the sun on the plane. You were around the field on the plane. No, only the sun. Only with that. You can trust anything.